Er binnen alweer 5 dagen voorbij. In het mortuarium bist een stik van die ziel verlen. En met een zwarm in je lief hast nadenken mat nog zaken die je net bedenken willen. Maar het mat, want de definitieve afscheid kan maar 1 keer. Ja, net op is locatiemanager van dit crematorium. Toen was jarenlang uitvaartverzwaarster geweest. Wat is in die eigen de essentie van het uitvaartverzwaar geweest? Ik denk ons vaste plek goed luisteren, rust bewaken, mensen de romte aan. Daar wij ze zelf net goed weten van hoe moeten we sturing aan onder het afscheid, wat willen we net, dat je hun dat aanrekken. En op die manier alles bespreekbaar maken, want alles kan uiteindelijk. En, maar ik denk dat luisteren en aanvoelen, hoe dichtbij mij komen, of hoe op afstand moet ik blijven, dat het allerwichtigste is. Mensen, hoe zwaar dat het is, zichzelf blijven kennen en ja, uiteindelijk dat afscheid vorm jou is, dat zij dat voor eigen hebben. Bij een dodelijk ongeluk zit er tussen het versterren en de uitvaart nog een wichtige schakel. Een schouwarts die het lichaam onderzoekje maakt. Aleid, wat doe je als schouwarts na een fataal auto-ongeluk? Bij een fataal auto-ongeluk krijgen we meestal een melding van de meldkamer met de vraag of wij naar het plek van het ongeval gaan kunnen. Dus daar gaan we dan heen. In sommige situaties net. Hè, als het vlakbij een groot squalplein is met al die band eromheen, dan wordt het onderzoek van de politie zo gauw mogelijk ouw rond en wordt het lichaam zo gauw mogelijk naar het mortuarium gebracht. Maar als het even kan, gaan wij erheen om te zien van wat is de situatie, wat is er gebeurd, wat voor voertuigen binnen bij belutsen en hoe weer de rietrichting, de snelheid enzovoort. Dat is dan al van de mensen die erbij binnen. Just de auto of de fiets. En daarna, als het slachtoffer naar het mortuarium gebracht wordt, dan gaat de schouwarts ook naar het mortuarium together met mensen van de politie en mensen van het CMO, de medewerkers van het mortuarium, om een schouw te doen onder het lichaam. Dus om het hele lichaam te bezien van wat voor verwondingen binnen er, wat is de reden dat deze persoon verstoord is. Kan ik de informatie die ik kreeg haar op het plek van het ongemak, kan ik dat combineren met de verwondingen die ik zie aan dit lichaam. En hoe wichtig is die werk voor de nabestaanden? Dat is in eerste instantie voor hen misschien net zo belangrijk, maar let vaak wel. Voor de nabestaanden wordt vaak na verrijd van tijd komen er al je vragen en wordt het belangrijk van wat weer dan ook krijgt. En waarom is hij of zij overleden? Nou, dan zie je ze vaak contact via de huisarts of rechtstreeks bij de GGD, maar degene die de schouw had. En als die dan dingen uitlezen kan, is onze ervaring dat het mensen helpt. En jouwt u dat tegen zoals voldoende? Ja, ik vind het fijn om op die manier mensen ook nog een stukje change te wijzen, zeg maar. En ja, het technische van het werk, ik interessant voor het ondersteunen van mensen die daarmee verder kunnen. Het verdriet van deze kamer kriep je naar de keel. Je wordt onbegrijpelijk nice de verskorende weerheid. En dan, naar de identificatie en het aanlezen, kom je erg in eer bij de uitvaartverzorger.
Ik kan me heel goed voorstellen als het vaart van zwaarste en ook komt binnen, dat je nabestaanders zei, nou is het echt definitief. Ja. Nou, zeker wanneer het versterken heel hastig komt, dan is dat moment dat je binnenkomt, je bent de belichaming van nou moeten we. En daar zijn we helemaal net aan. En dat willen we helemaal net. En dat is best heel lastig. En daar moet je heel goed aanvullen van wat doen we het en wat bewaren we van morgen. Want je kind sowieso net alles dan op één dag doen en dat moet je net willen. En dat is een kwestie van aanvullen van wat moeten we proberen om een kaart te maken. Wat willen we? Soms weten mensen het eerst dat ze begraven of cremeren willen, want daar heb je nooit met elkaar hoe gaan. En wat is dan echt het wichtigste in zo'n situatie? De mensen er rond Jan, dat het jit, dat zij het willen. Vaak denken mensen nog van, we moeten heel snel beslissen. We moeten zoveel tijd hebben voor een afskiën. Dat is net zo. Jim bepalen, het is Jim ben, het is Jim huid, mem, paken, beppen, wij ik maar afskiën van nemen. En Jim bepalen. In ons vaak, wij zijn dienstig. Wij zijn er om te zorgen dat die mensen dat die echt uitgevoerd worden. En dat kan heel divers zijn. Elke keer is het aanvullen van, denk ik, je menselijke kant van wat zeg ik. En wie weer de persoon? Wie en der is te zorgen. In plaats van direct een boek te pakken, ik neem maar wat. Wie weer die persoon? En dan juist al een heel soort over wat misschien goed is om te doen. Maar dat neemt tijd. Dus als ik het goed begreep, wil die persoon er dan dat het net meer is, maar toch die persoon nog kennen leren in een korte tijd. Ja, klopt. Dat is wel bijzonder. Ja, zeker. Nou, mensen vinden dat ik heel fijn. Die wil ik graag vertellen. Want het gaat om die persoon. Zij nemen afscheid van hun dierbaren. En dat is net in een keurslijf. Daar ben je een draaiboek voor. Want dat stukje, dat afscheid wat je neemt, en nou dat op een goede manier doet, al hoe vreselijk wrang het is dat je dat afscheid nemen moet. Maar doe je dat op een goede manier, dan helpt je dat verder. Jeder in deze serie ga ik Henk van der Veer moeten, die het in 2013 zijn vrouw Monique verleer. Haar uitveert, maar je net als verzorger, gie ik langs de squallen met Monique mijn head en ziel werken. Voor zowel Henk als de band en collega's wie het een heel wichtig moment. En toont ook hoe je als nabestaande je eigen paard kiezen kennen. Kiest er dan ook mensen tarrieden op het rouwproces wat nog komt? Oh, het is zo dat op het stuit dat wij in beeld binnen bij een familie is rouw in die zin nog net begonnen. Er is natuurlijk de klassieke stadia in rouw en het stuit dat mensen dwanden binnen met afscheid vormt die aan. En ze zijn in shock. Dan kiest je voorstellen dat een stukje ongeloof en ontkenning de eerste stadium van rouw natuurlijk heel duidelijk aanwezig is. En rouw komt pas later. En rouw, er wordt het uiteindelijk de rest van je leven. Maar de eerste jaren ben heel wichtig om die stadia terug te rennen. Want dat moet je uiteindelijk terug in. Je moet het vullen, je moet het ondergaan. Want je leven je dik verder. Je leven je het verder, maar je delen met het versterken van je dierbaren verweeft erin. En wat natuurlijk heel belangrijk is, dat mensen de tijd krijgen om te rouwen. En dat is wel eens lastig, want na een jaar leer kan het volle zeerder dan op het stuit van het afscheid nemen. Klinkt heel raar, maar dat is wel zo. En dan is de omjouwing, die kan dan zeggen van het is toch een jaar leerling. Het is toch al haast oor of zo, maar zo werkt het net. Is er maatschappelijk nog wat te winnen in zo'n rouwproces? Ik denk een heel soort.
Wat ik al benaam van mensen die op een bepaald moment moeten ze weer aan het werk. In hun rouwproces kan dat correct het totaal verkeerde moment wezen. Dat dan je collega's zoiets van, goh, wat fijn is er bij bist, terwijl ze de score nog heeft om die dag terug te komen. Dat is net altijd een bewust natuurlijk, dat mensen die een eigen voor hebben. Maar mensen hebben net in de gaten wat dat betekent om die rouwfase al je terug te gaan. Ik zou pleiten voor dat mensen gewoon op hun eigen moment een soort rouwverlof opnemen kunnen, juist op het stuit. Dat ze dat het meest nodig hebben en dat een werkjouwer dat ik begrijp. Dat ik snapt van op dit stuit is het ik nodig. En dat verschilt natuurlijk per persoon. Dat is net iets van nou na een jaar kun je verlof opnemen. Want voor een oor kan dat pas na een jaar heel heftig vullen. En dat je denkt, ik look het nou even net. Ik moet hier terugheen, maar op mijn eigen manier. Dus dan zei je eens, naast zwangerschapsverlof en vaderschapsverlof, zodra je rouwverlof wezen moeten. Dat denk ik wel, ja. Ja. Het kan heel moeilijk wezen als je bij die collega's komt en iedereen die zegt van, hé, hoe gaat het met je? En dan denk je, ja, die is helemaal niet met mij. Maar ja, ik wil wel weer geacht om werk in te gaan. Dat is net makkelijk. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.